ga nu beginnen met het gezicht van sterren. Ik heb op mijn palet rauwe sienna, vleesoker, rode omber, sapgroen, kobaltblauw en titaanwit. Ik gebruik een kattetong van Da Vinci maatje 8 en dan ga ik eerst een klein beetje rauwe sienna mengen met vleesoker, een heel klein beetje vleesoker, een hele krachtige kleur. En dan ga ik eerst het nekje van sterren doen. Even kijken of dit goed is. Een klein beetje wit. Zodat het niet te donker wordt. Ik kan er iets meer vleesoker bij. Anders wordt het een te bruin gezicht. In het begin altijd eventjes een beetje stoeien met de kleur. Dat is eigenlijk te donker. Dus ik pak gewoon puur wit. En dat smeer ik eroverheen. Net zolang tot ik de goede kleur heb. Nog steeds wit. Er zit genoeg kleur. Vleeskleur zit er al op. Dan heb ik een rond penseel nummer 1. Pak ik een klein beetje rode onder. Ook een klein beetje kobaltblauw erheen. En dan kun je een beetje de schaduw mee maken. De schaduw van het kledingstuk wat ze aan heeft. Dan krijg je wat diepte erin. Grote rondpenseel wat er vaker gebruikt is, er zit niet zo'n mooie scherpe rand of scherpe punt meer aan. Dan kan ik het mee gaan overvloeien. Over het algemeen doe ik een portret, het gezicht 2 keer. Als het gezicht dan klaar is voor de eerste keer, dan kun je heel mooi bekijken of het de kleuren aanslaan, of dat goed is. Zo niet, kun je het altijd nog mooi corrigeren. Ik heb nu een beetje vleesoker. Ik heb het penseel niet afgeveegd. Dan pak ik nog een klein beetje vleesoker. Dan pak ik weer de grote kattetong. Een wangetje, de onderkant van het wangetje even doen. Het begint al heel licht. Waarschijnlijk heeft daar een lamp op gestaan. Kan nog wel lichten. Iets rozigs. Het is zaak met een schilderen dat je in de vorm van het onderwerp schildert. Een beetje overvloeien. Een stukje opgedroogde verf van de achtergrond, een beetje een dikke randje geeft. Dan haal ik even met een paletmes weg. Het is steeds een beetje stoeien met de kleur. Het is een babygezicht, dus het is iets meer rozig als van volwassen mensen.
is het wangetje, dus het is rond. Dus je gaat met de vorm van de wang ga je mee. Het is een kwestie van goed kijken. Altijd maar goed kijken naar de foto. Zo richting neus. Is het weer wat lichter. En ook hier met de neus mee, met de wang mee. Schilderen. Ik gebruik ook altijd ik noem het altijd een mop. Het is een grote penseel, een beetje zacht. En dan kun je mooi de streek. Soms laten we wat haartjes los. Mooi nabewerken. Je kunt er ook zo'n kwast voor gebruiken die de dames gebruiken om een wangen mee op te maken met heet dat van de foundation of zoiets dergelijks. Dat kun je ook gebruiken. Qua prijs maakt het niet zoveel uit denk ik. Precies. Kleine penseel pakken. Iets kleine kattentongetje. Nummertje 2. Ik gebruik steeds een mengsel van vleesoper, een rauwe sienna, soms zit er iets meer vleesoper in, en de andere keer wat minder. Een klein beetje rode omber. En dan gaan we weer bijwerken. Eventjes alleen met wit. Penseel niet schoongemaakt, gewoon doorhalen. En we blijven kijken. Veel te donker.
Wit met rauwe sienna. Een beetje globaal even aangeven waar ik moest zijn. De vorm mee. De bovenkant van het hoofd is, maak je iets donkerder, omdat daar toch de bolling in moet hebben. En dan laat je dan overvloeien naar het lichte deel. Het is nog steeds de eerste laag, dus we kunnen nog alle kanten op. En af en toe met de mop. Hele zachte haartjes. Er mooi even vlak mee maken. Dus dat je de penseelstreek niet meer ziet. Iets roze. Ik werk heel vaak op het doek. Ik doe dat een beetje voormengen, zeg maar, op het palet. En als het dan niet helemaal lukt, dan ga ik gewoon op het doek verder mengen. Iets mooier, iets meer vleesoker er doorheen. Iets afzwakken met licht, met wit, puur wit eroverheen, als het te donker wordt. Altijd weer goed naar de foto kijken. Dan is het mooi tot hier. Dan heb ik zo'n beetje van het vleesmengsel en dan ga ik een klein beetje koolblauw doorheen doen. Dat is maar heel weinig. Dan krijg je een iets andere kleur. Dat is namelijk de schaduw of de terugkaatsing van het licht op het lakertje waar ze ligt.
denk ik van, nou, het ziet er niet uit. Als het goed is moet het allemaal goed komen. Dan moeten we opnieuw beginnen. Rode omber en kogelblauw. En dan ga ik, waar de haartjes komen, ga ik schilderen. Je kunt ook wit laten, maar als je later de haren gaat schilderen, dan moet je heel veel haren gaan aanbrengen. En je moet toch de hoofdhuid er een beetje doorheen kunnen zien. Breng een beetje schaduw aan. Andere kattentoon weer. Ik heb nou eigenlijk gewoon de schaduw op het hoofd aangebracht. Voor de rest niets. Haartjes en zo komen later. Het is zaak dat alles een beetje in elkaar overloopt. Dat je geen harde overgangen krijgt. Tenminste niet daar waar het niet hoort. En dat voorkom je dan door de mop te gebruiken. We hebben gestart met de oogleden. Niet al te donker beginnen. Als je over het oog heen gaat, is niet zo'n probleem. Nou, altijd nog bijwerken. Ik heb trouwens een iets dunner kattentongetje gepakt. Maak 4. Dan heb je nog steeds vleesoker, rauwe sienna en veel wit. Een rode omber met kogelblauw. Een rond penseeltje. Het lijkt een beetje te donker, maar als je over de huidskleur heen gaat, dan neem je dat vanzelf mee en dan wordt het wat lichter. Dit is het nou heel erg donker. Een klein beetje wit doorheen. Ik doe er nou zelfs een beetje vleesoker doorheen. Dan nemen we de kattentong.
vleesoker met een rode onder. Hier zit een hele lichte schaduw. En als je een beetje het uitgeschoten, de verf is droog, dan kun je met een klein penseeltje en een beetje terpentine kun je het penseel gebruiken als een soort gommetje. En dan kun je de verf, in dit geval op het oog, een beetje verwijderen. Dan pak ik een beetje puur wit. En dan ga ik dat hier bovenop het ooglid aanbrengen. En dan ook hieronder. Over laten vloeien met de kattentoon. En dan pak ik een sleper. Donker randje onder het oog van rode omber, titaanwit en vleesoker. In plaats van een slepertje gebruik ik nu even een rood penseeltje maatje 0. En dan ga ik zo langs de bovenkant van het oog. En hetzelfde doe ik ook aan de onderkant van het oog. En dan breng ik een klein beetje rode onder puur. En dan ga ik de ooghoek een beetje meedoen. Met nou een schoon penseel ga ik het over laten vloeien. Even afvegen. Nou, hetzelfde ritueel doe ik ook met het bovenste oog. De eerste huidplooitjes iets doen. Met rode omber en kogelblauw. Iets vleesoker doorheen. Zodat het te donker. Het ooglid zelf al een beetje doen. Ik ben toch bezig. Je kunt je tweede arm, in dit geval op mijn knie, de elleboog op mijn knie en de linkerhand tegen mijn doek. Dan heb je iets extra steun. Rode omber met kogelblauw. Dan ga ik ook nog iets over de wit van de oogbal heen. Een klein rond penseel ga ik dan een beetje overvloeien.
Ook daaronder. Even dit even wegwerken. Rauwe sienna, vleesoker. Beetje wit. Dat is die andere plooi. Daaronder iets roze doen. Ik kaatsen wat het licht. Ooglid. Aanbrengen met wit. En het onderste oog. Hieronder nog iets met iets roze doen. Ooghoekje iets door laten lopen. Dit kan ook nog iets donkerder. Zoals ik al zei, van dit is toch de eerste laag. Nog iets wit erbij. En het is zaak om goed over te laten vloeien. Dat je niet van die scherpe overgang krijgt. Neusje, toch een beetje witter. Wat licht op je kaast. Een klein beetje rood onder. Om hier iets donkerder te maken. Vlak. Iets te donker. Is te donker, dus ik ga er met wit overheen. En in de vorm van het wangetje nog steeds de vorm van het gezicht volgen. Als het bol is, maak je een beetje ronde bewegingen. Een klein beetje rode onder. Rode lip.
beetje rooi om met vleesoker. Die andere neusje ook. En ook dit over laten vloeien. Dat je een beetje wit. Vleesoker iets rooier te maken, maar wel afgezwakt met wit. Wat doe ik dan? Een rode omber met vleesoker. Het is hier nou wat donkerder. Dan pak ik wat rode omber met kobaltblauw. En dan ga ik de katatoen weer gebruiken. Kan wat roder. Klein beetje vleesoker doorheen. Beetje wit. Het is niet helemaal wit. Ik heb natuurlijk ook nog verf van penseel. Mooie onder met kobaltblauw. Een beetje schaduw van het neusje maken. Een licht plekje maken voor de bolling. Dus dan krijg je zo'n platte wang. Dat is een haartje. Iets donkerder maken met rode omber. Een beetje wit gebruiken. Heel zachtjes doorheen strijken. Weerkaatsing van het lakentje waar ze op ligt. Een tijdje dat ik de dingen heb gebruikt. Dus aan de kant van het mondje klein rond penseel met mooi oker. En dan gaan we dat groefje in het kinnetje er eventjes maken.
Even met wit. Ik een beetje aan het smeren. Dan halen we wel weer weg. Mooie oker. Het wordt te donker. Het wit overheen. Op het vleesoker. Bijna puur. Een beetje vervagen. En dan bijna wit. Leuk. Helemaal goed. Maar nog tijd genoeg om het te corrigeren. Een beetje wit. En een beetje vleesoker uit rauwe sienna. En dan weer een beetje wit. En dan pakken we weer eronder met kobaltblauw, vleesoker met rode omber. Dit is te donker. Een klein beetje wit doorheen. Zo. Nu pakken we de kattentoon weer. Dan knippen we het eruit. Wit. Nog meer wit. Het neusje even doen. Dan pakken we eerst de rode omber. Kobaltblauw. Dan pak ik een beetje vleesoker. En dan ga ik om het neusje, om het neusgaatje, kleedjes roder maken. En dan met de vleeskleur die ik had, ga ik er een beetje op vullen. Nog een beetje. En dan een beetje rode omber. Kobaltblauw. Nu denk ik dat het in zonde het neusgat iets uitrekt. Dus ik denk dat ik het neusje iets kleiner ga maken. Zeg maar een cosmetische correctie.
bolling maken. De bovenkant van het neusgaatje. Weerspiegeling van het licht. Nog een beetje wit. Gaat hier naartoe. Dan gaat het zo naar boven. Over laten vloeien. En dit wordt wat roder. Dus iets meer vleesoker. Een rode onder. Een beetje schaduwwerking. Oh, een beetje te veel. Iets afzwakken. Iets meer wit. Het neusje toch kleiner maken nog. Iets meer schaduw. Dit stukje ook wel iets lager kan. Dus wat wit erbij. Iets wat vleesoker erbij. En ik denk toch dat ik hier een klein neusgaatje maak. Een beetje vleesoker. En boven het lipje nog eventjes afmaken. Wat schaduw aanbrengen onder het hoofd. Rode onder met kobaltblauw. Rode onder. En dan gaan we overvloeien met de kattentong.
laat hem mooi drogen. Dan gaan we met de tweede laag eroverheen. Het mondje is iets anders, dat laat ik in een apart filmpje even zien. Want dat vergt wat meer aandacht. Maar lippen schilderen is nog niet zo eenvoudig.